Het Sanje Safari Park in Veenwouden had een uitbreiding in. Een nieuwe attractie, genaamd Timbuktu. Timbuktu, dat is eigenlijk een grote boatersomjouwing, speelomjouwing, zeg maar. En het bestaat uit de stad, daarbij staat de trein, hier op de achtergrond zie je de stad. Hiernaast is een grote zonnefabriek en een groot binnengebied, maar een paleis eigenlijk al jaar rollenspellen en boatersmogelijkheden in hier. De reacties op de nieuwe attractie binnen positief. Ik ben gewoon mensen die iedereen is positief. Maar ik moest correct even denken, want ik hier laatste man. Ik maar even voorzichtig wijzen hoe ik het zeg, maar ik neem het maar een man uit Afrika, zeg maar. En die zegt het je. En die zei, dat lijkt wel Marokko, zei je. Nou, ik denk, dit vind ik mooi. Ga je Mac in het treintje zetten? Ja, En wat vond je hem ervan? leuk. En wat weer er zo leuk om, hoor? Als we kunnen leren. En als we voor Indië. Het meest populair deel, ja, dat is toch de trein. Dat is echt een rondreis. Het begint in de jungles. Je bent al je beesten om en heen, al je apen en papegaaien. En dat tweede gedeelte door de markt van Timbuktu. Echt heel goed slagen maakt steeds. En dan zit de in verwondering. En ik moet zeggen, in één keer zit er ook al je grutten in de trein. De krokusvakantie is begonnen en dat brengt mooie vooruitzicht, zeg maar. De eerste dagen ben veelbelovend. Het is natuurlijk prachtig waar. Dus er komen proto mensen op haar.